Met de hele coronatoestand dat nu gaande is, zijn we steeds meer online gaan werken. Het online werken is echt gewoon een uitkomst, maar het kan ook weer zijn valpunten hebben. Waaronder dus beveiliging. Van dataleaks naar simpelweg gehackt worden. Dit kan gewoon gevaarlijk wezen voor jouw inloggegevens en persoonlijke informatie. Om dit dus allemaal te kunnen beschermen, heb ik hier voor jullie de YubiKey 5 NFC. Dit kleine USB dingetje. Lijn verhaal kort, de YubiKey 5 NFC is dus een beveiligingssleutel die je kan instellen voor een 2-staps verificatie om in je account te komen. Dus wanneer iemand probeert in te loggen op je account, die heeft al je wachtwoorden en weet ik wat, zal deze persoon dus alsnog moeten verifiëren via deze YubiKey. Nou ja, dat kan je dus natuurlijk niet, dus kan je dit ook niet inloggen op je account, al heeft hij gewoon je wachtwoord. Een groot voordeel van de YubiKey is dat het niet online staat, maar dat het gewoon een fysiek offline stickje is. Hierdoor kun je gegevens ook niet gehackt worden. Dit zou bijvoorbeeld wel kunnen gebeuren als je dus gebruik maakt van online verificatiemiddelen, zoals bijvoorbeeld de Google Authenticator. De behuizing van de YubiKey is goed van kwaliteit. Ik heb namelijk deze YubiKey al meerdere maanden op mijn sleutelbos gedragen en ik heb eigenlijk nog helemaal geen problemen gehad. En het is gewoon kwalitatief in orde en gewoon wat je ervan verwacht. Nu zou je waarschijnlijk ook wel denken, wat nou als ik mijn YubiKey verlies? Dat is dan mooi kloten. En ja, dat is ook vrij kloten als je er maar eentje gekocht hebt. En als je ook niet een andere 2-staps verificatie hebt toegevoegd als backup. Ik raad je dan ook aan als je dit gaat halen om een extra YubiKey als backup ergens te bewaren in huis. Denk maar aan een soort van een reservesleutel voor je fiets. Als je niet een reservesleutel hebt, dan kom je ook nergens meer als je die ene kwijt bent geraakt. En als je niet het geld hebt voor een extra YubiKey, kan je eventueel een Google Authenticator gebruiken als backup. Maar natuurlijk is dat niet even veilig als een YubiKey zelf. En dan vraag je waarschijnlijk af, hoe werkt het nou allemaal precies? En het is heel simpel, echt super simpel. Ga naar je instellingen bijvoorbeeld van je Google account. En ga dan naar het tabje security of beveiliging in het Nederlands. Ik heb alles in het Engels, dus dat is wat het waarschijnlijk in het Frans is. Dan klik je op het 2-staps verificatie knopje. Vervolgens log je in met je gegevens en klik je op add security key. Dan add a USB or Bluetooth key. En er zullen waarschijnlijk een aantal pop-ups verschijnen. Hier kun je gewoon simpelweg gewoon op OK drukken. En plug je daarna je YubiKey in de USB port. Vervolgens vraagt het om eventjes op dat ding te tappen. En dat doe je dan ook. En voilà, het is opgezet. En wil je voortaan nu in je account komen, heb je dus altijd je YubiKey nodig. Een voorbeeldje van Google. Je kunt het ook nog met verschillende websites en plekken kun je dit gewoon allemaal invoeren. Waaronder dus ook Twitter bijvoorbeeld of Facebook. Heel veel websites ondersteunen dit soort manieren ook. Dus je moet gewoon even uitzoeken wat dan uiteindelijk supported is. En kun je gewoon mooi toevoegen en voilà. Maar nu, nu zou je waarschijnlijk denken, het klinkt allemaal fantastisch, helemaal mooi. Ja, maar hoeveel kost nou zo'n klein minuscuul USB'tje nou? En ik kan je zeggen, het kost, een zo'n YubiKey kost je dus €50. En je zal eens denken, dat is wel heel veel, maar tegelijkertijd is je persoonlijke informatie in al je accounts waarschijnlijk gewoon wel veel meer waard dan die €50. En zelf vind ik het eigenlijk een goede investering. Nu kunnen hackers, al hebben ze je wachtwoord, nog steeds niks ermee. Ze kunnen niet op inloggen of wat dan ook. En dit geeft je dus ook een beetje meer een peace of mind. En heb je nergens meer zorgen om te maken, want je weet, als mijn wachtwoord uiteindelijk gelekt wordt met al mijn gegevens en weet ik wat, maakt het helemaal geen drol uit, want ze kunnen er toch niet in. Dus haha, pak aan hackers. Maar wil jij ook zo'n YubiKey zelf halen? Ik heb wel een aantal linkjes in de beschrijving om te zien waar jij ze gewoon kan halen. Ook hebben ze trouwens, dat heb ik nog niet gezegd, hebben ze een USB-C versie. Mocht je dat liever trouwens willen hebben voor of je smartphone of je laptop met enkele USB-C aansluitingen. Denk maar aan MacBook, dan die heeft natuurlijk alleen maar USB-C. Is super handig als je er ook een USB-C variant voor hebt. Die heb ik trouwens ook allemaal in de beschrijving staan. En dat was het eigenlijk ook wel allemaal. Vond je de video behulpzaam? Laat dan even een duimpje achter, dat zou ik enorm waarderen. En als je natuurlijk meer video's van mij wil zien, dan zou ik zeggen, abonneer op mijn kanaal. En dan zeg ik maar weer tot de volgende keer. Hey. Later!